Ja, winnen doet altijd deugd natuurlijk. Het was natuurlijk een heel moeilijke overwinning vandaag, maar ik ben wel blij om te winnen. Ja, dat was voor mij wel heel goed eigenlijk vandaag, want ik was niet in mijn beste doen. En door die technische stukken toch een beetje voordeel te halen, heb ik denk ik toch wel het verschil gemaakt. Ik was zeker niet slecht, maar ja, een super dag had ik zeker. Dat had ik ook niet. Het was ook een bijzonder technisch parcours. Hoe is jou dat bevallen? Ja, dat stuk daar naar boven was echt moeilijk. Ja, oftewel er echt veel snel, oftewel viel er helemaal stil. Ik had het wel dikwijls moeilijk daar. Het was een stuk een aantal een beetje mountainbike-achtig en met een crossfiets was het toch wel op het randje. Er waren heel moeilijke stukken in met putten en zo, dus ik vond het wel een mooie wedstrijd. Ik wou vooral heel veel vertrouwen in deze wedstrijd al. En op het moment toen aan Mathieu aanging was echt een heel goed moment, want toen had ik net een gat dichtgereden op Laurens. En die kregen ineens 20 seconden of zo en hij was weg. Ja, ik draai laatst eigenlijk de weg op en ze waren wat aan het twijfelen voor mij. En ik denk ik zal het eens proberen eigenlijk. En als ik teruggepakt word, kon Philippe altijd nog eens iets proberen. Maar dat was niet meer nodig. Ik kom heel goed uit de kerstperiode en het hangt natuurlijk veel af van de vorm van de dag van Wout. Wout is veruit topfavoriet en het enige wat wij kunnen doen is zijn wiel proberen te houden. Ik had een zware week achter de rug eigenlijk en dan is dat wel leuk om hier nog te kunnen winnen. En nu is het vooral rustig opbouwen naar het Nederlands kampioenschap en dat zal een mooie cross worden.